Ja, een hele goede morgen nog, ja, gelukkig nog wel. Nog op de valreep, een goede morgen en een hartelijk welkom bij een gloednieuwe vlog. En dat wel bij Corina en de Beestenboel. En dat op vrijdag de 24 augustus om 11:58. Ja. Dus het komt allemaal goed. Zeker weten. Ik vergeet mijn klepje weer omhoog te doen. Ah, gezellig. Zo, nou zie ik mezelf weer. Dat, komt er allemaal wel goed. Ik moet zo eigenlijk nog weg. Maar ook Astrid komt straks. En ik heb nog heel druk met een video die niet heeft geluisterd naar mij wat ik wou. Dus dat moet opnieuw gedaan worden. Maar oké, maakt allemaal niet uit. Ik neem jullie even niet mee. Nee, jullie zien het vanzelf wel als ik weer thuis ben. Want ik zal dat dan wel even vloggen allemaal. Ja. Komt allemaal goed. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van je dag, maak er wat van. Het is wat minder weer, maar ja, dat komt. Je gaat ook weer richting de herfst toe, hè? Ja, dat heb je dan. Dus ik zou zeggen, geniet van je dag, doe wat je doen moet. En we spreken elkaar. Ja! Ja, lieve vrienden, het is alweer avond, hè? En Astrid, die is hier al lang al geweest, die is alweer weg. Ja, die heeft lekker meegegeten. En dan zitten die beestjes lekker te smikkelen en te smullen en te doen. Ja, het gaat allemaal geweldig. En wat wij hadden te eten, nou dat zal ik jullie laten zien. Want Astrid was niet helemaal in orde. Lekker een nasje. Ja, lekker. Heerlijk. Dat, ja, dat gaat allemaal voortreffelijk goed. En, met mij gaat het goed. Ja, en dan gaat mijn mobiel, dat is wat ik heb. Maar, ik heb hier ook nog een meisje. Die zit ook lekker te smikkelen. Als ik dat, ja. En, achter de deur, daarom, zit er ook eentje te smikkelen. Ja. En dan kijken wat ik heb. Nou, die bekijkt het maar even. Komt zo meteen wel. Ik weet dat het Astrid kan zijn. Dat ze thuis is. En het regent hier. Het is geen prettig weer. Ik had even de deur dicht moeten doen, want het regende in. Maar ook aan de andere kant. Het zonnetje schijnt ook. Voor iedere keer. Het is heel vreemd. Het is nog bij tijd. Normaal zit ik zelf nou een beetje te eten. Maar omdat Astrid is geweest, eet ik vroeger, omdat die tijd weer thuis wil zijn. Het wordt nou ook weer eerder donkerder. Nou, dan wil ze graag voor donker thuis zijn. Zit het in. Ik ben niet bang of niks, maar ja. Ik rij in donker net zo goed hoor, boeit mij wat. Waarvoor moet ik bang wezen? Donker doet me niks, ja. Er zijn weer mensen die weer lastig zijn, maar daar ben ik ook niet bang van. Nee, waarom? Ze moeten me met rust laten. Zo niet? Nou ja, dan heb ik een stok. Ja, die heb ik dichtbij me hoor. En wij gaan gewoon verder. En ik zou zeggen, ik zie jullie straks nog wel eventjes. En een fijne avond. Ja, lieve vrienden, en zoals jullie het zien, heb ik de statief op weten te halen. Poes een beetje loopt er lekker doorheen. Mag allemaal. En daar staat mijn nieuwe camera dus op. Zoals jullie dat kunnen zien. Hoop ik. Mag ik hopen. Ja, nou dan draaien we er even omheen. Keurig netjes. Ja. Nou. Helemaal geweldig. Top. Zo. Hoe leuk is dat? Hoe leuk is dat? Toch geweldig. Ja. Zo kijk ik mezelf ook ga filmen om wat te zeggen. Ja, niet vertrouwen. Staat hier lekker. Ja, komt allemaal goed, zou ik zeggen. Dus tot later.
ja, lieve vrienden, het onweer hier, dat wil ik jullie toch maar even mee laten beleven. Als het weer bliksemt, want het is iedere keer daar dat ik flitsen zie en ik schrik me eigenlijk iedere keer het hoedje. Dus ja, we zullen het beleven. Dan zit je te werken bij je pc en dan hup, zie je weer een flits. Weer een flits. Nou, dat, ik vind het niet prettig. Wow, zagen jullie dat? Oh, crisis. Ja, ik ben er echt heel erg bang voor. Maar komt ook, dat heeft zijn redenen. Ik heb het een en ander wel meegemaakt. Dus ja, ik zal nou mijn schermpje in de gaten houden. Kijken of ik het zelf nou ook zie als het weer komt. Ik ben benieuwd. Nee, jullie zullen mij wel door de raam zien zitten, of weet ik van wat. Een spiegelbeeld, al lampjes in de plant. Dat zien jullie ook wel, denk ik. Ik vind het altijd doodeng. En toch aan de andere kant trekt het me ook weer. Omdat het aan de andere kant ook wel weer mooi is. Dat natuurgeweld. Maar nee, ik blijf dan lekker liever binnen. Zo, nou dat zagen jullie geloof ik wel. Wow, zo, nou, ja, zeg het eens. Wow.